kon eerst met dat filmpje omdat het over Wout van Aert ging. Ook dat eens aan de groep gezet. En krijg je een bericht weer van zijn vriend en zegt hij, maar zie vreer. Natuurlijk, je weet, emoties, dat mocht of dat breekt. En maar, ik overvlieg gewoon met mijn emoties. En ook ik zou iets krijgen, like van die vriend gisteren. Daar ook ik er nog harder tegenaan. En we zijn nu nog vrij vroeg. En ik heb al mijn filmpje, ik ben al bezig met mijn filmpje. Omdat ik zo gemotiveerd ben weer. En wel, het gewoon vandaag een keer overheen. Dat hier een jaar of 14, 15 geleden binnenkwam. Met zijn ma. En zijn ma zei tegen me, hij is zo zot van coureurs en van velorijden en van koersen en al. Dat hij hier een keer in de velowinkel aan velo's zou werken. Maar kijk ik zo en die kleine was me zo groet. En ik zei ja. Ik zei, wat moet dat is goed, hij mag komen de woensdag doen. Ik kon hier even zo'n huisje, ik kon ook zo in de grote winkel. Waar dan allemaal velo's instaken dan binnenkwamen. Met camion de woensdag of de donderdag. En er stonden meer of 100 velo's in de karton. En ik zei, dat is goed, laat hem maar komen. En hij kwam juist en ik liet hem al die velo's uit de karton op. En dat deed hij daar redelijk goed. En dan was hij zweeg altijd en dan deed hij altijd 14 jongen. En weet je wie dat was? Ja, onze naam, Droens, Kreurer, de opvolger van Walter Holtfrot, die is benoemd. En hij is een paar keer geweest bij mij. En die was zo'n stil jongen, maar een vriend boven jongen. En hij had dus een paar keer gedaan. En daarachter natuurlijk niet meer. Want dus dat is jaren 14 en 15 was. Hij staat dus zelf binnen koersen. En nu, ja, dat is een goede kreur, hè. Dat is gewoon nog beter wonen. En die is ook zo iemand dat, hij zit nu in Parijs-Nice. En ik loop altijd, ja, veel over de gruiten. En de gruiten van vroeger en de gruiten van nu. Maar die is, laat ik Temerlier, ook een kreur dat net onder die top stoot. Maar ja, Temerlier was dan toch zeker nog wel een keer weten. Maar het is benoemd ook, hè. Het is benoemd als dan een keer een zonlaken dag, hè. Laat dat dan nu, hè, in Parijs-Nice, is dat weer vrij goed bezig. Als dan een keer een zonlaken dag is, dan is dat iemand, dan misschien een keer Parijs-Roubaix, de Ronde van Vlaanderen, Luik Bastogne-Luik, de Ronde van België. Het is gewoon een goed, wat schone koersen winnen. En hij heeft al bewezen in de Strada Bianchi, een jaar of 3 geleden, als dat door een keer, weet je wel, als dat door Wout van Aert wegrijdt, en dat daar alleen toe kwam in de Strada Bianchi, hè. Dus kijk, daar over Thies, Parijs-Nice, we zitten met hier in Adriatico, met Wout van Aert, maar we zitten nu in Parijs-Nice, waar dat is, dan zie ik kan winnen, hè. En ik koop het voor hem, ik kijk al door, hij straks weer kijken, hij is goed bezig, hè. Thies, doe ze vuur in mooi, want er zijn hier stel supporters, hè, dan nu wel heer zijn koersen, hè. En dan verzetten we dat altijd meer uit, jongen. Ja, wat? Zo'n meul. Allee, daar in Thies, doet goed, hè.